dus. En ja, het kan alle kanten op. Ze noemen het wel eens een tombola. Ja, dat proberen we het niet te laten zijn. Maar ja, het zijn wedstrijden op zich. Het is ook lastig. Van u wordt dan gevraagd als... Ik ga er heel veel losmaken bij onze regio. Ik bedoel, vorige week hebben we e-mail contact gehad met Daniel Loewies bijvoorbeeld. En die heeft ook een hele mooie spreuk heeft hier, erover, zeg maar. Met angst is maar vereven en spijt is voor altijd. En dat is... ja, dat zijn... hebben jullie hebben, neem ik aan, een Jupiler League scenario klaar liggen? Behoorlijk voelbaar hier op het kasteel. Ja, dit is de actualiteit. Dick Advocaat, zijn laatste wedstrijd voor Sparta. Het is Dick tegen Dick, Advocaat tegen Lukien. Wordt het blijdschap of verdriet vandaag? Iedereen merkt dat de spanning er heel erg op ligt. Hoe is de bier? Nou, ik wil zeggen dat wij ook wel die spanning voelen. Maar natuurlijk minder dan bij Sparta. Daar hangt veel meer van af. Maar wij willen niet voor de Olympische gedachten spelen. Gaat het vizier op Sparta tegen Emmen. Aftrap over een kleine 10 minuten in Rotterdam. Het is erop of eronder. Graag tot zo. En de grote vraag is wie presenteert er vandaag langs de lijn. Want Hugo Borst is bij zijn Sparta. Ja, wordt het een lijfsbehoud voor zijn Sparta of gaat Emmen historisch gaan? Deze play-offs? Nee. Ik denk dat het wel eens een verrassing kan worden. Jij denkt Emmen? En op basis waarvan? Dan is het misschien wel de ervaring in die ploeg? Nou ja, ik vond het sowieso Sparta tegen Dordrecht enorm veel heeft gemazzeld. En daarin zag je ook wel dat de spanning enorm was. En Emmen heeft in mijn ogen de beste uitgangspositie. Ja. En is een ploeg die het hele jaar al een beetje met hetzelfde team speelt. Ook ervaring heeft. Die gaan niet anders spelen dan in thuisstrijden. Ik denk dat die het meer op de rit hebben dan Sparta. Maar goed, het is natuurlijk wel een wedstrijd op zich. Hey Arnold. Ik vind iedereen doet al een 0-0 als een goede uitgangspositie voor Sparta, maar dat vind ik helemaal niet. Dus ik denk ook dat Emmen de betere papieren heeft. Ik denk in basis van de play-offs 4-3 voor Sparta. Dat zou mooi zijn. Naverleen. Goed. We gaan maar eens naar commentator Vincent Schildkamp, want de spanning staat erop daar op het kasteel. We gaan naar Sparta tegen FC Emmen. Veel plezier. Tussen hoop en vrees is een prachtig voetbalcliché natuurlijk. Dat geldt zeker voor de mensen vandaag op het kasteel. Want wat is het ook waarschijnlijk spannend voor Sparta. Natuurlijk ook voor de supporters van FC Emmen. Die de uitgang hebben gevolgd inmiddels met een aantal bussen. Eentje is nog wel onderweg. De rijtijden werd daar nog onder de te gooien. Maar goed, die zijn ook allemaal onderweg voor de laatste wedstrijd van het seizoen. Ook de nabije toekomst gaat te bepalen uiteraard voor Sparta en voor Emmen. Nog nooit in 62 jaar Eredivisie een ploeg uit Drenthe op het allerhoogste niveau. Emmen kan daar dus vandaag een verandering in gaan brengen. We zouden op de kosten gaan van het trotse Sparta, 130 jaar oud. Sparta dat al twee keer afdaalde naar de Jupiler League en er vandaag alles aan zal doen om dat te vermijden. Dat dat nog een keer gaat gebeuren. 11.000 supporters op het kasteel, het is stampersvol. Maar het is vooral heel erg spannend. Die spanning schep je met wakker van de gezichten van bekende en minder bekende Spartanen Sparta-mars. U zag de opstelling van Sparta voorbij komen. Daar is van de een ander weer veranderd voor aan. Is naar de rechtsbackpositie. Holst is uit Elftal gehaald. Hetzelfde geldt voor Verhaar. En Duarte speelt daar aan de rechterkant. Kijk naar de opstelling van Emmen. Daar is eigenlijk maar één wijziging. Veendorp op de rechtsbackpositie. Dat heeft alles te maken met een schorsing van Grondschoot. Die
verschil van de Emmenaren pakten we nog even mee. Want voor de rest is eigenlijk alles hetzelfde gebleven in het elftal van Nick Lucchi. Laatste wedstrijd altijd in dezelfde opstelling. Wichler op het laatste moment, de vervanger van Van Boekel die geblesseerd is. Hij is de scheidsrechter en de videoarbiter. Ja, daar is heel veel over gezegd afgelopen donderdag. Dat is vandaag Kevin Klot. Ook wel wat druk op zijn schouders. Dat er zojuist nog een keer gesproeid is, wordt helemaal klaargemaakt, verwijderd voor de snippers, de slingers. Het is een mix van toch wel een beetje wanhoop en hoogspanning op het kasteel vandaag. De ambiance gaat Dick Advocaat. Na zijn laatste wedstrijd op vaderlandse bodem, daar mag je toch normaal gesproken wel vanuit gaan. Daar schrijft hij historie, Dick Lucchi met zijn team, door te promoveren naar de Eredivisie. Spanning is ook zichtbaar. De rustige man uit Winschoten. Iets na 2:30. Dit is echt maar het begin van deze wedstrijd. Sparta Emmen voor een plek in de Eredivisie. Zelf een keer gaat klikken. Of wisselen op basis van de nieuwe inzichten per wedstrijd. Twee bloedstollende wedstrijden achter de rug. Nu mis bij Sparta aan Emmen. Bijschrijven op zijn cv in de play-offs, Advocaat. Krankzinnige goal natuurlijk van Spierings tegen Dordrecht. Geharrewarend op de videoscheidsrechter. Behoorlijke volksverhuizing geweest. Advocaat, misschien wel de zwakste Spartaan afgelopen donderdag in Emmen. Profiteert van een foute keuze van Schakel. Helemaal in de opvolgbakker zijn. En dan rond het heel vol af. Oog en oog met Telgenkamp. Sparta leidt deze cruciale wedstrijd in de play-offs. De finale. Door een doelpunt van Stijn Spierings. Er was eigenlijk nog niets gebeurd tot aan de goal van Spierings. Er zitten de Oerspartanen, onder andere met de Jules Wilders. Sparta van hebben, maar dan worden de Spartanen op het middenveld verrast en via Jansen wordt deze aanval ingeleid. Schitterend paasje, Bel wacht, blijft rustig en pikt Chacon uit, staat helemaal vrij. En verslaat Nienhuis voor de gelijkmaker. Schitterend uitgespeeld door Emmen. Eigenlijk is nog niets zien. Het is een aanval die er echt mag zijn.
schijven. Prima voorzet. Chacon met het doelpunt. Kijk eens even. Zijn eerste. Wat een moment om zijn goal te maken. Dit is om af te drukken. Prima, prima handbal. Van Madrid. Nou, hij komt het lawaai nu vandaan. Wordt heel gemakkelijk gepakt door Telgenkamp. En zo zijn we nog niet van de spanning verlost op deze eerste finale. Het is 1-1 halverwege tussen Sparta en Emmen. Je hoort het lawaai vooral uit het vak van de Emmen supporters. Pierings opende de score voor de Rotterdammers. Geslaagd in Emmen. De mooiste handel van de wedstrijd werd verzorgd door FC Emmen. Dat via Chacon op 1-1 is gekomen. Dat betekent dat Drenthe dus virtueel in de Eredivisie staat. Maar er is nog 3 kwartier te voetballen zometeen. Spannend, zo wat ongetwijfeld. Tot aan de laatste seconde gaan blijven op het kasteel. 1-1, halverwege. Talen van Rotterdam en erachter iemand die filmpjes aan het maken is. Goed. Ja, Mars nog maar eens ingestart. Vooraf gaat aan de tweede helft dus. Alle vormen van motivatie moeten nu worden aangesproken door mensen op het kasteel. De situatie is behoorlijk nijpend voor Sparta. 3 kwartier voor het einde van het seizoen. Is 1-1 in eigen huis tegen Emmen natuurlijk niet genoeg. Ja, 0-0 gelijk spel op de Meerdijk. Aftrap tweede helft. Sparta spelend richting de eigen fanatieke aanhang. Hetzelfde geldt natuurlijk voor Emmen. Op het dan begin van de tweede helft. De actie van Friday. Moet u wel met veldmaten. Die heeft hem daar vast. Laat hem los. Ja, op basis van het vasthouden. Kun je zeggen, hij moet hem geven. En dan brengt hem ook nog uit balans. Ik denk dat hij de stip gaf. Denk ook aan de situatie van donderdag. Dat mag geen rol spelen. Uiteraard in de beslissing die nu genomen wordt. Zelf ook richting de zijlijn, richting de monitor. Jokers, vol in de zon, staat opgesteld. Dat maakt het niet zo makkelijk doen, omdat hij aan de Friday hangt. Dat is dus een... De Chacon is wel een voorbeeld voor Emmen daar aan het middenveld. Hij is nog rustig, advocaat. Waar is als hij dat speelde? En dat kost hem ook zijn plek voor deze wedstrijd. Afgelopen donderdag. Het is van Marcel die eraf gaat. Naar het middenveld gaan en Maar naar de rechter buitenkant. Volgend jaar trainer van Sparta, Henk Vrezer, zal nog gedacht hebben om dat in de Eredivisie te gaan doen, die klus. Inmiddels een minuut of 4 na de goal van Jansen. Veert het Sparta-publiek langzaam weer. Het is de laatste wissel van advocaat. Fischer gaat eraf voor de man die verloren maakt in de tweede divisie met een karre vracht aan doelpunt in de tweede seizoen zelf. Halil Dervizoglu komt in de ploeg. Advocaat. Lopen lijkt een beetje gek vervallen deze twee kamp. Met name achterin toch wel de rust bewaakt. Delvenkamp doet het nu heel kalm aan. Van Sparta, 155 wedstrijden voor de Turkse Rotterdam-Wester.
wedstrijd aanwezig. Opperend als het niet lukt. Gek van vreugde als het wel lukt. Er zijn er meer. De misère van Sparta in het millennium al een aantal keren aan zich voorbij zagen trekken. Twee eerdere degradaties. Tussen 2002 en 2005 volgens het millennium. Tussen 2010 en 2016. Er leek geen einde aan te komen. Ook Jubilee. Sparta leek het om oorlog te komen bij hem. Kas Peters naar de kant. Uit Nederland. Hij heeft de deur nog een klein beetje opengelaten, of misschien nog een avontuur nadert. Maar als hij het diepste mineur dat je kunt bedenken. Er is toch niemand die echt heel serieus rekening hield met dit scenario, dat onder leiding van dit ervaren drietal Sparta niet zou kunnen bolwerken in de serie tegen Dordrecht en Den Haag. Hij vraagt zich af hoeveel. Er zou ook maar één provincie worden weggestreept die nog nooit in de Eredivisie speelde. Dat is Drenthe. Klopt. Zij ziet het in ieder geval uit. Ja, op deze manier is het natuurlijk nodeloos lang die extra tijd het verschil is gemaakt. En we tikken de bal. Dan eigenlijk zou scheidsrechter Heerlee het beste eraan doen. Om deze wedstrijd te beëindigen. Om zo een einde te maken aan het lijden van Sparta. Hij was een van de redders van Emmen. En dan gelooft Heerlee het verder wel. Het einde van deze wedstrijd. En Emmen schrijft historie op het historische kasteel. Om voor het eerst te promoveren naar de Eredivisie. Naar het allerhoogste niveau in Nederland. En hij schrijft op een andere manier historie. Door aan het einde van zijn lange, lange trainerscarrière te degraderen met Sparta. Zoals dat Aan de Vos en Frank Rijkaard grote naam overkwam. Zo overkomt het nu ook. Dik advocaat. Sparta Rotterdam, Eredivisie voor Emmen. Voor het eerst in de geschiedenis. Emmen van 1925, profclub sinds 1985. 2018, het jaar dat het dan eindelijk lukt. De treurnis, het verdriet bij Sparta is onverkend groot. Voor
vooral ook omdat niemand dit scenario zag aankomen. Dan komt het des te harder aan. Gigantische vreugde aan de ene kant. Opluisterend verdriet aan de zijde van de Spartaan. Op het veld mee te vieren met de spelersgroep van Dimitri, architect van dit onverwachte succes. Want waar kwam Emmen vandaan? 7 in de Jupiler League. Slechts één van de laatste 5 reguliere wedstrijden in de competitie weten te winnen. Maar dan die knotsgekke Colder Rica play-offs, dan kan het altijd. Naar Ajax. De route die zo lastig was via NEC, toch lang een topfavoriet om te promoveren. Maakte gehakt van de Nijmegenaren in het eigen stadion. 104-0. Ging de keihard af in Nijmegen met 4-1. Maar de goal van Wanning zorgde ervoor dat Emmen naar de finale gaat. Maar Wanning opnieuw een hoofdrol speelde. En hij dus in gesprek met de verslaggever Milan van Dom. Ja, daar sta je. Gefeliciteerd. Ik denk je wel. Het is al vergeten. Het is mooi straf. Bij elkaar gedaan. Ja, absoluut. En dan ben je Emmen van de verre. Dat is het beste van mij. Een paar weken geleden. Geloof jullie het wel? Maar het is wel een ander geval. Het is gewoon een aantal dagen geleden, in de aanloop naar deze wedstrijd, geloof je de buitenwereld het wel. Je bent er wel aan bereikt. Ja, natuurlijk. Ja. Wat dan? We krijgen hier wat gedoe met supporters, maar we staan hier nog veilig. Het is, jullie hebben wat bereikt, hè? Ja, dat is wat best niet slim is. Dus, ja, dat is super. Gaan we gewoon naar de Eredivisie, geloof ik dan? Super. Dan gaan we snel feest vieren. Aantal supporters van Sparta die een verhaal gaan halen bij de spelers, waarbij vooral Verhaar moest ontgelden. Die moest zijn shirt uitdoen en was op de gekke taferelen van je spelers blijven op alle omstandigheden af. Gelukkig dat het een kleine clubje idioten nu weer het veld er wat afgedirigeerd. De spelers van Sparta inmiddels weer veilig achter het cordon Stewart staan. Ja. Kan het kanaliseren, de teleurstelling, het verdriet, allemaal begrijpelijk. En aan de andere kant, een meter of 100 verderop, de enorme vreugde. Sparta naar de Jupiler League, wie had dat gedacht? Wat voor competitie wordt dat volgend jaar? Met Twente, met Roda, met Sparta. Dan doen we het allemaal maar op. We gaan weer naar beneden, naar Milan van Dongen. Ik moest gewoon huilen en het is geweldig voor de club en weet je, het is al een moeilijke...